Ja, dat was de bende van het Zuien. En ze vlogen van de ene kant van de gemeente naar de andere kant van de gemeente. Natuurlijk hebben wij te maken met de Kieverloed uit Meijel. Ja. Uiteraard. Prins Paul, en adjudant Mark. Prins Paul, te beginnen bij dich. Hoe bevalt het heerschap nog in Meijel? Ja, fantastisch. Het is geweldig John een prins te wagen zijn. Hier in Meijel, want Kieverloed Riek, daar is volle bak genieten. Wat is een hoogtepunt als het tot nu toe al met is gemaakt? Wat zijn natuurlijk verschillende gebeurtenissen al geweest, zoals de Bonte Oven, dus dat is ook geweest in Meijel. Hoe was dat? Ja, maar ik heb gezegd, ik ben al denk ik 13 weken prins vandaag, dus er zijn al heel veel fantastische momenten voorbij gekomen. Ik vond de Bonte Oven, het was al een van de hoogtepunten. Ik doe normaal mee als artiest op de Bonte Oven. Oké. Dus nou mogen we meemaken in een bak, noemen wij er dan achterin op de bühne. Ja, dat is fantastisch wat er dan gebeurt, echt geweldig. Neem ons eens een beetje mee, Mark. Hoe gaat zo'n intreden van zo'n prins? Want werd ze dan gewoon gebeld of hoe gaat het in zijn werk? Nou ja, de prins wordt uitgezocht in Meijel door de voorzitter en de vorst. Oké. Die gaan bekijken van wie zou dit jaar of het aankomend seizoen geschikt zijn om als heerser van het Kieverloed Riek prins te worden. Ja. Die gaan op zoek in het geheim. En ergens in de buurt van september wordt diegene ergens naartoe gelokt met de vraag uiteindelijk wil je prins worden van onze Kieverloed. Hoe groot is een vereniging? Hoe omvattend is dat? Meijel is een groot dorp. Nou ja, we hebben een rol van 11 personen. En dan hebben we nog een bestuur van, ik meen even uit mijn hoofd, 8 in totaal. En uiteraard allemaal de dames erbij, die ook nog best wel veel voor de vereniging betekenen. Je probeert ook een beetje te zoeken naar de verbinding tussen de Kieverloed en de Meijelse jeugd. Hoe gaat dat in zijn werk? Wat moet ik me toch bij voorstellen? Ja, kijk, ik weet niet hoe andere verenigingen dat doen, maar toen ik zelf prins werd, dan denk je na over van wat vind je zo Sean die vastenavond. En toen, een van de dingen die ik ook wel dacht is van, ik vierde het jaren terug al als klein kind, zeg maar. Ja. En dus voor mij is het belangrijk dat we die traditie deur blijven geven. En dan moet je ook de jeugd... de toekomst. Juist. En je moet de jeugd dan enthousiast maken. En de Kieverloed doet er al best wel veel voor. En dit jaar proberen we daar ook extra nog aan te zetten. Dus wij geven les op school bijvoorbeeld. We geven vastenavondsles. Vastenavondsles? Ja, op een leuke school. Maar wij hebben de kwijkmiddag volgende week. En een eigen liedjesavond, zeg maar, meer voor de wichter. Maar ook dit jaar hebben we 11 jubileum van de Vengneuzen. Dus het is een beetje een feestjaar. We doen een eigen wichteroptocht. Dus allerlei dingen om de jeugd meer enthousiast te maken voor de vastenavond. Ja. Een vastenavondsles, hoe moet ik me dat inbeelden? Hoe ziet dat goed? Ja, vastenavondsles wordt eigenlijk uitgelegd. Ja, wat houdt vastenavond in? Waarom vieren we vastenavond? Wat betekenen de kleuren rood, geel, groen? Waarom hij een prins verre op de steek? Wat is een prins? Wat is een carnavalsvereniging? Eigenlijk alle tradities worden dan in die les besproken met de jeugd. Door middel ook van quiz en met vragen en spellen. En merk je ook dat het een beetje weg appt of niet onder de jeugd, carnaval? Of nou, overdreven? De vastenavond appt niet weg, maar wel de Meijelse taal. Dat is en blijft wel... Daar heb je een boek van, hè? Ja. Daar is en blijft wel een aandachtspunt, merken we. Maar ja, gelukkig, en dan zie je aan onze beide jeugdverenigingen, het blijft gewoon een mail. En dat is John. Ja, dat is chic. We hebben dus 2 jeugdverenigingen. En ik vind ook voor de keishirt, we krijgen gewoon aanmeldingen. Gaan we deden ook meer dan 40 aanmeldingen. Dus je ziet juist die jeugd eigenlijk super enthousiast zijn om lid te maken worden. Wat kijk je dan zelf met snoet? Want carnaval over pak een beetje 2 weken. Ja, dat kunnen we al snel dichterbij. Hè? Ja. Dus we hebben komend weekend nog wel een Sean weekend voor de boeg. Hè, met krantenverkoop, nog even bal en de kwijkmiddag. Dus dat is ook nog wel een heel tof weekend. Ja, en dan die vastenavond. Waar kijk ik naar uit? Ik denk van het begin tot het eind er volle bak van genieten. Jij een traantje wegpikken als het heerschap uiteindelijk voorbij is? Oh, ja, nou, ongetwijfeld. Ja, ik denk ook wel. Hè, want ik vond bijvoorbeeld de Bonte vloog al voorbij. En de stadelijk als het helemaal voorbij is, zal er ook wel zo'n besefmoment komen, ja. Nou, geniet ervan samen en jij als vereniging. Ja. En we gaan luisteren naar muziek.